We gaan verder, dames en heren, en kijken naar hengst nummer 284. 284, nummer 284, 284, 284, Anko van de Goëngamieden. Vader Jehannes 484, moeder stemming van Maiko 373, fokkers-eigenaren H&R Brandsma, de nummer 284 dus. Ja, we zijn nog niet weg hoor. Jammer. Alleen. Weet ik wel dat ik niet kan zwemmen. Weet ik dat niet? Ja, maar zo. Ik eerlijk idee komen net tracteren. Ze kijkt zo naar de keer. Ik wil het aan de koe, hè? Kijk. Dat is een mannetje daar, hij heeft een geitje. Met dat geitje, dus hij heeft het schaak. Dat is van die koop. Dat moet ze niet naartoe, hè? Net een beetje op die dak. Ja,